2 minuten stilte. 2 minuten stilte om de mensen te herdenken die de oorlog niet hebben overleefd. 2 minuten stilte om de mensen te herdenken die de oorlog niet hebben gehaald. 2 minuten stilte om de mensen te herdenken en het eerbied voor de mensen die hun dierbaren zijn verloren tijdens of vlak na de oorlog. 2 minuten stilte om respect te tonen en na te denken welke gevolgen de oorlog heeft gemaakt. 2 minuten stilte om de mensen te herdenken en uit respect voor de mensen die de oorlog bijvoorbeeld hebben overleefd, maar familie zijn verloren. 2 minuten stilte om de mensen te herdenken die de oorlog niet hebben gered. 2 minuten stilte om de mensen te herdenken die tijdens de oorlog gesneuveld zijn. Ik zou boven dit verhaal zetten willen op het verkeerde moment, op het verkeerde plak. Het gaat over Omke Pieter, dat was de broer van mijn heid. Hij was toen dit verhaal speelde alweer. En het is gebeurd zo ongeveer mid februari 1945 in Broek onder Akkerwoude zat ze toen zijn. Het heet nou Broeksterwoude. Op de Meekmestraat, hier achter mij. Mijn paken Beppe die wen hier ongeveer. Het was op een middag dus en ze gingen betieten de eten op bij de familie Dantuma. En mijn omke die wou nog even te boetsen naar een kameraad. Een van de Westerhof, hier ook op de straat. Daaronder hinnen, maar die al gauw bleken dat bij de familie Westerhof het eten nog net op weer. Dus hij kon er net boetsen. Op het moment dat hij weer omging, zag er, Broeksterhoeken, dat er Duitse soldaten aankwamen. En hij wist wel, dan is er iets net goed. Hij is toen hiernaast naar de familie Oberman gegaan. Want de familie Oberman die hier zwan in het huis, die het in een leeftijd zien dat ze eigenlijk voor de Duitsers werken moesten. Maar zij gingen haar net opjoen voor de werkverschaffing. Dus ze waren nog gewoon thuis. En als er een Duitse soldaat bent, dan is een seintje, dan moest oppassen. En zwaar je dat een plak krijgt wat veilig is. Dus de Obermans bent terug om Pieter waskouwen. En die kon een veilig plakje vinden, een veilig schoolplakje vinden. Bij de familie Westerhof werd hij eerst weer dat wat oors. Want daar wie een echt was van en die vluchtten het weiland in. En een daarvan is toen terug een koel rekken, ons in eer, verwonnen ons in eer. Mijn omke die koersen het echt naar thuis komen. En die is toen naar, bij de familie Oberman naar Morken gegaan, werd hij toch dat er veilig stier. Helaas was dat net het geval, want een verdwaalde kogel ketste wel op de morren en rekte toen zijn lichaam. En later die bleken dat er verwonnen rekken is aan zijn longen en aan zijn nier. Op het moment dat dat bad weer al die actie natuurlijk, want hij moest zo snel mogelijk naar het ziekenhuis. Nou, dat ging net met de ambulance vroeger, maar ze hadden een auto schatteren bij de autobedrijf Minne de Jong uit Damwoord. En daarmee is Omke Pieter en mijn paken Beppe en een Duitse soldaat die erop stier om mij te gaan, echt voor de veiligers, die binnen mij zijn al naar het ziekenhuis in Liaut gaan. In een auto, dat had mijn paken Beppe wel verteld, had die Duitse soldaat meerdere keren aangegeven van dat het hem geweldig spiert dat dit gebeurd weer en dat het beslist net de bedoeling weer. Maar ja, het is wel gebeurd. Onkwam in het ziekenhuis, die al gauw bleken dat de verwondingen wel best heftig waren. Daar kwam nog bij dat Omke Pieter, voor dit bad weer, had er een tijd pleuritis gehad. En daardoor nog een tijd in het ziekenhuislijn, ook in Liaut. En daardoor was zijn lichamelijke gesteldheid net al de best. En dat had het, denk ik, volgens de artsen mij verzorgen dat er op 20 maart 1945 stoorn is. De begraafplaats hier in Broeksterwoud, daar is de begroeven en er lijkt altijd nog een steentje van hem op het graf van mijn paken Beppe, mij daarop de tekst ter nagedachtenis aan onze lieve zoon en broer Piet Dantuma. 2 weken later is Dantuma deel bevrijd, 14 april. En op dat moment woonden de ouders van mijn paken Beppe heel graag die bevrijding vieren. Dat was heel dubbel van mijn paken Beppe. Zeker mijn Beppe, die hield er heel moeilijk mee. Die zei je goed, ze bent te let. En dat snap ik heel goed natuurlijk, want ze heel graag wil dat Pieter nog wel west weer. En een stuk verder, in 1970, want toen kwamen op een gegeven moment mensen van dwarsbelang bij mijn paken Beppe. Ze waren toen verhuizen van de Meekmestraat naar de Johannes Stabenstraat daar. Mij de vraag, mij wij een nieuwe straat hier in de Broeksterwoud vernemen naar Jim's zoon Pieter Dantuma. Na alles wat er gebeurd is, vonden ze dat heel passend. Nou, daar winnen mijn paken Beppe het wel mee eens.
En die straat, die staat ook in het verlengde van de Johannes Stabenstraat. Op zich heel mooi dat dat zo'n regel is en dat we nu nog herinnerd worden aan wat er toen bad is. Ook al is het natuurlijk net mooi wat er gebeurd is. Bijzonder is ook nog te vertellen dat Omke Pieter een van een twalling wie. Hij is dus op alweerige leeftijd overleden. Hij is een van een twalling en zijn twallingzuster, Tante Mietje, die werkt nog steeds hier op de Meekmestraat. En die hoopt in 9 september van dit jaar 87 jaar te worden. Dit verhaal had ik nog gedetailleerder 14 dagen lang gekregen van een oortante van mij. Die echt trouwd weer met een broer van Omke Pieter. En die eindigde op een hele mooie manier. Die zei van, de Wiespas had zelf de oorlog meemaken. Zei, Wiespas wat vrijheid is, zei, als de oorlog zelf meemaken haast. Maar ik denk dat dat een heel weer ding is. En toen refereerde ze nog even aan de coronacrisis. Wij vernemen ook dat we iets minder vrijheid hebben. En dan is dat nog maar een heel iets beetje. Als het dan vergelijkt met 4 jaar oorlog, dan snap je wel dat het toen heel zwaar was is. Kom vanavond met verhalen hoe de oorlog is verdwenen. En herhaal ze 100 malen, elke maal zal ik wenen. Deze prachtige reels uit het gedicht Vrede van Leo Vrooman jouwt heel secuur de emoties weer die u raadje als wij elkaar verhaal vertellen. Spannende verhalen, nieuwsgierige verhalen, verhalen over de oorlog. Dit jaar is het 74 jaar dat wij bevrijd binnen. En dat is bijna een mensenleven lang. En alle jaren om deze tijd heen vertellen wij elkaar weer de verhalen van hoe de oorlog wie. Verhalen over de verschrikkings. Maar ook verhalen van leefde en moed. In 1945 namen wij ons voor dat er nooit weer oorlog komen mocht in Europa. Maar in de 90er jaren bar dat toch weer. De vredeoorlog in het jedere Joegoslavië, die verderop in de wraad uitvochten worden. De grote stroomvluchtelingen die in Europa op een veilig plekje hoopt. In het platteland verhurrt het politieke en maatschappelijke klimaat. De verschillen tussen mensen worden uitvergroten. En bevolkingsgroepen worden zich elkaar uitspelen. Racisme en haat voor de Joodse mensen neemt weer toe. Mensen met een andere aard of religie vielen haar minder vrij. Als wij minder tolerant worden, dan brengt u dat verder af van alles. Dat de mensen die het wij u het bedenken, haar leven verwegen hebben. Uw prinses Mabel vertelt in haar verhaal wat ze schreeuwen had voor het 4 mei-comité over haar vriendin Jo Cox. Ze was lid van het Engelse lagerhuis en mem van 12 baan. Een volle voorvechter voor mensenrechten en een activiste tegen discriminatie. Dat kostte haar in juni 2016 haar leven. Doet ze om haar ideaal vermoord werd. Je kennen je dat nijs misschien nog wel herinneren. Als je soks als naasten meemaatje, dan binnen de gevoelens van haat en wrok heel menselijk. Maar de familie en vrienden van Jo Cox winnen er vers voor het zoeken dat deze politieke moord net omzetten mocht tot nog meer haat en geweld. Daarom dien je het oors. Ja, roepen op dat een vreedzame betingst om zo haar ideaal binnen te laten. Dit verhaal liet zien dat die dingen dat wij vervochten hebben, fragiel zijn.
Ze vragen je alle dagen weer om onderhoud. Van us als meenschap, maar ook van us als individu. Daarom is het wichtig om ook na 24 jaar uw eigen vrijheid alle jaren weer opnieuw te vieren. Ook hier in Dantemediel. Op het stuit binnen wij in oorlog met het coronavirus. We worden correct als in de oorlog tegenbehind in ons dwam en litten. Wij zitten in nood over uw zoons, uw familie en naasten, de meewerkers in de zorg. En hoe het beteerde zeel, maar uw baan of maar uw bedrijf. Ook in deze tijd jaren we alle weer verhaal. Trieste verhaal, moedige verhaal, maar ook hele mooie verhaal. Nood wij ons minder vrij velen, is het juist wichtig om ons vrijheid te vieren en te bedenken hoe wij ook in de toekomst hier in Dantemediel in vrijheid en vrede met elkaar leven kunnen. Ik wens je hem al hier vrede en zoensta. In stilte staan wij hier, onder fluisterende bomen. Ooit hebben zij gezien hoe de wereld haar ogen sluit. Iedereen is hier, uw vrienden zijn gekomen. Om wie jij bent, dit moment overwint de dood. Hoor de vogels, hoor de vogels, hoor ze zingen jouw naam. In stilte staan wij hier, op deze plek vol herinneringen, waar de liefde overleeft. In alles om ons heen, vol eerbied staan wij hier. De nacht zal je nooit meer winnen. Kijk om je heen, je bent hier nooit meer alleen. Want de vogels, hoor de vogels, hoor ze zingen jouw naam. In stilte staan wij hier,